So one of the projects that I've been looking at is a straddle carrier for ATS. The project involves a dual fuel system for the vehicle, and what that means is that we maintain the diesel engine and then gradually introduce hydrogen into the induction system. And what that does is that dilutes the diesel that's running to run the vehicle and consequently reduces the emissions. So for me, the interesting part about this particular project was that as an ex-engine designer, it was really good to see the diesel emissions being reduced. The hydrogen dilution process is something that's really innovative and clearly addresses a very deep concern of global warming around the planet. Reducing those emissions is the right thing to do at the right time. The hydrogen installation that we've put in place is very, very focused on safety. The tanks themselves are mounted on the upper legs, as you'll be able to see, I'm sure, in close-up later, and they're shielded to prevent minor collisions from puncturing or getting through to the hydrogen equipment. And our focus has been very clearly on the safety and the crash dynamics of the tank installation. Secondly, around thermal events, there's also great consideration has been taken looking at venting of the gas should it need to be released in an emergency situation. And that gas is channeled vertically up to the top of the vehicle to what we call a vent mast. And it's from there that the hydrogen plume is released. So those are a couple of the biggest challenges. There's lots of minor ones as well, but those are the kind of things we've looked at. We gaan hier vandaag voor het eerst een straddle carrier ombouwen naar waterstof. Dus we gaan waterstof toevoegen aan de verbrandingsmotor en daardoor gaan we heel wat minder diesel hoeven te verbruiken en dus ook onze uitstoot een stuk reduceren. Het is een uniek project wat de eerste keer is dat we het doen en als we het op grote schaal uitrollen dan zijn we daarmee in staat om onze emissietarget te halen, 50% reductie van onze totale uitstoot. Right, as you can see, we've already installed one of the modules. The second one's going up now. It's pretty promising. Yeah, hopefully by the end of the day we'll have the third one on top and then we move on to the second leg tomorrow. Zoals het er nu naar uitziet, we zitten nog op schema. Het gaat een tweetal weken duren voordat we effectief alles in elkaar hebben. En dan kunnen we beginnen met de machine te testen en operationeel te kunnen gebruiken. We hebben juist onze waterstoftrailer gevuld. We gaan direct de straddle carrier ook met waterstof vullen. Dat doen we eigenlijk met behulp van die waterstofleiding. We gaan die dan aankoppelen aan onze waterstoftrailer, de koppeling maken met de straddle carrier en we kunnen hem vol tanken. We zijn klaar om te connecteren. Ja. Dan gaan we starten. Timer jij Bart? Of? Ja, dus ja, goed, nu de eerste keer gevuld. Hierna volgt een calibratiefase. Dat wil zeggen dat we eigenlijk zoveel mogelijk waterstof gaan proberen in te injecteren op elk werkingspunt van de motor. Good afternoon. Thank you all for joining us here today at PSA Nordsee Terminal for this momentous occasion. The official launch of our hydrogen dual fuel straddle carrier, which we are proud to say is a world first. This is today just the starting point. We believe that ports will become hotspots for these clean fuels.
had gedacht dat die machine veel trager ging zijn. Of meer afremmen in de bochten, minder hard optrekken of zo. Maar het blijkt dat het gewoon hetzelfde werkt als diesel. Maar veel beter voor het milieu. We zijn nu een kleine maand aan het rijden met de machine. De machine rijdt hetzelfde als een gewone dieselmachine. Maar we zijn nog meer data aan het verzamelen eigenlijk om finale conclusies te kunnen vastleggen. Maar de preliminaire conclusies die we nu al hebben, die gebruiken we in de ontwerpfase van onze tweede versie. We zijn zeer tevreden van het huidige prototype. Deze machine is ook een eerste generatie. We zijn momenteel met de fabrikant ook begonnen aan een tweede generatie, waar de resultaten veel beter verwerkt zitten en dat we op lange termijn veel meer emissiebesparing kunnen gaan halen. En het geïntegreerd zit in de machine. It was quite successful in the end and very pleased to see the vehicle up and running and under test at the moment. Great bunch of guys to work with at the ATS terminal. I'm very pleased with the design as it evolved into maturity and into production. And yeah, that moment when it came along the quayside with all the other straddle carriers bibbing their hooters, it was quite emotional. So it was great. Really enjoyed it. Ik vind het fantastisch dat ik daaraan heb mogen meewerken en vooral de info van CMB dat ik gekregen heb, hoe dat allemaal werkt, die hebben dat ook duidelijk laten zien, hoe en wat. We hebben nu geleerd dat we eigenlijk waterstof kunnen introduceren op een containerterminal en dat we een machine als dit kunnen inzetten eigenlijk zonder ons operationeel model aan te kunnen passen. De machine kan gewoon rondrijden in een vloot met allemaal dieselmachines zonder dat er iets veranderd moet worden aan het systeem. Onze klimaatdoelstellingen zijn dat we met 50% onze uitstoot willen verminderen tegen 2030 en klimaatneutraal willen zijn tegen 2050. En daarbij willen we de markt voor zijn. We investeren samen met CMB Tech om een machine te kunnen ombouwen in plaats van te wachten op de markt. En we hopen dat we hiermee een voorbeeld kunnen zijn voor andere containerterminals.